De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd trad een schriftgeleerde op Jezus toe en legde hem de vraag voor: wat is het allereerste gebod? Jezus antwoordde: het eerste is: hoor Israël. De Heer onze God is de enige Heer. Gij zult de Heer uw God beminnen met geheel uw hart, geheel uw ziel, geheel uw verstand en geheel uw kracht. Het tweede is: gij zult uw naaste beminnen als uzelf. Er is geen ander gebod voornamer dan die twee. Toen zei de schriftgeleerde tot hem: juist, meester, terecht hebt gij gezegd. Hij is de enige en er bestaat geen andere buiten hem. En hem beminnen met geheel zijn hart, geheel zijn verstand en geheel zijn kracht. En de naaste beminnen als zichzelf. Dat gaat boven alle band en slachtoffers. Omdat Jezus zag dat hij wijs gesproken had, zei hij hem: hij staat niet ver af van het koninkrijk Gods. En niemand durfde hem nog een vraag te stellen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Wat is het allerbelangrijkste in ons leven? De schriftgeleerde vraagt aan Jezus: wat is het allerbelangrijkste? En Jezus antwoordde dan, kort gezegd: de liefde. De liefde is het allerbelangrijkste gebod. Het allerbelangrijkste in ons leven. De liefde voor God en voor onze medemens. Liefde is een begrip dat in alle tijden, alle culturen een rol speelt. Alles spreekt van de liefde. Liefde is de kracht die mensen aan elkaar bindt. Jij kunt slim zijn, rijk zijn, machtig zijn. Als jij de liefde niet hebt, is dat alles niets. In het hart van elke mens leeft liefde. Liefde moet het middelpunt zijn van het leven. Een recept voor een wonderliefde bestaat niet. Alleen de liefde bestaat. De mens zonder liefde kent God niet, want God is liefde. Jezus heeft een missie, een doel. Daarom is hij naar aarde gekomen. Het allerbelangrijkste is het gebod van de liefde, zegt Jezus keer op keer. Wij moeten God lief hebben, niet een klein beetje, maar helemaal,
met geheel de ziel, geheel het verstand en met alle kracht. En wij moeten de naaste lief hebben zoals onszelf. Dus wij moeten ook onszelf lief hebben. Maar dat is nog niet zo simpel als het lijkt. Veel mensen denken alleen aan hun eigen welzijn, zoals wij vaker horen. Als er maar gebeurt wat ik wil. Als ik mijn zin maar krijg. Als het mij maar goed gaat. Maar dat is niet de liefde tot onszelf die Jezus bedoelt in het evangelie. Wij moeten eerst van onszelf leren houden met onze goede en minder goede kanten, voordat wij oprecht van een ander kunnen houden. Dat is wat zo moeilijk is. Van jouzelf houden met jouw fouten, met jouw mislukkingen. Velen in onze tijd willen hun eigen fouten niet zien, ontkennen die. Of anderen voelen zich mislukt, aan de kant gezet en tellen niet meer mee. Dat maken wij allemaal elke dag mee, lieve mensen. Jij moet in onze tijd perfect zijn, dan doe je het goed. Wij moeten al die negatieve punten van ons leven meenemen, maar er niet in blijven hangen. Wij moeten verder kijken en zien dat wij ook goede dingen doen. Dat er veel goeds door ons gebeurt in het leven. Dat moeten wij leren zien. Dat de goede, maar ook de slechte dingen horen bij ons leven. Dan pas kunnen wij ook een ander lief hebben. Dat zijn goede en slechte kanten. Liefhebben is ook de zwakke kant van jouzelf en de ander accepteren. Anders loopt elke relatie met een ander spaak. De liefde tot God hoort bij de liefde tot de naaste. Dat horen wij vaker in het evangelie. Alles wat jij voor de kleinste van deze mens hebt gedaan, heb jij voor mij gedaan. Liefde tot God en liefde tot de naaste is jouzelf weggeven. Dat is de zuivere liefde. De liefde die alles overwint. Zelfs de dood. Over die liefde, over deze liefde spreekt de Heilige Schrift ons vandaag. De liefde is geduldig. Zij zoekt zichzelf niet, zegt Paulus in zijn brief. Laten wij elkaar lief hebben. Een mens zonder liefde kent God niet, want God is liefde. Amen.